Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland. Straks het weekoverzicht, maar laten we beginnen met het laatste nieuws in Zeeland van vandaag. Het is de 10e editie van Festival Weitje Rock hier in de polder bij IJsendijken. En ze stevenen misschien wel af op de succesvolste editie ooit. Met prima festivalweer verwachten ze hier 5000 bezoekers. Het hoogste aantal ooit. En wat ook nog niet eerder gebeurde is dat die 5000 kaartjes al waren uitverkocht voordat het festival überhaupt was begonnen. Het is echt fantastisch. Hier zijn we jarenlang naar aan toewerken en om dat dan werkelijkheid te zien worden, dat is echt onbeschrijfelijk. Hoe komt het, denk je, dat jullie een steeds groter groep festivalgangers weten te trekken hier naar IJsendijken? Ja, we maken toch ook steeds meer naam in België, merken we wel. We trekken steeds meer Belgische bezoekers. Maar ook mensen van buiten Zeeland. En ieder jaar worden we toch iets professioneler, waardoor we iets grotere bands kunnen boeken. Deze 10e editie staan namen als de Belgische bands Deus en Triggerfinger op het podium. Ik ben voor de eerste keer hier op Weitjesrock, omdat ik er al zoveel goeds over gehoord heb. En vorig jaar zijn er 2 leden van mijn atletiekteam hier ook naartoe geweest. En ik dacht, ja, daar moeten we ook eens naartoe. 2 jaar geleden was ook een goede editie met Goldband, The Vices en Freddie Mercury. Vond ik heel leuk. Is er een specifieke band waarvoor je bent gekomen vandaag? Voor mij Triggerfinger. Er speelt vanavond Deus en dat was voor mij wel echt de trekker om hier naartoe te komen. En mijn vrouw die wilde Raymond graag zien, dus die is er dan ook. Het festival wordt afgesloten door de Overijsselse band Primaat. De fietser die woensdag bij Seroskerk op Walcheren ernstig gewond raakte bij een ongeluk is overleden. Dat heeft de politie bekendgemaakt. Het gaat om een 83-jarige man uit de gemeente Veren. De man kwam in aanrijding met een busje en is nog met een traumahelikopter naar het ziekenhuis gebracht. Of hij daar ook is overleden is niet bekendgemaakt. Middelburg worstelt al langer met het goed inzamelen van plastic afval. Met het gratis weggeven van doorzichtige zakken voor dat plastic afval hoopt de gemeente dat het nu wel gaat lukken. Deze mensen zijn er blij mee. Uitstekend. Want als je de rit ziet waar het allemaal opgehaald kan worden bij de drukkerij en van alles en nog wat. Perfect. Ja, dat vind ik prima. Ja, want anders dan moet je allemaal zakken doen en ja, dan moet je zelf zakken kopen. En nu krijg je ze gratis. Denkt u dan dat dit het gaat redden? Ik denk het niet. Ik ben heel eerlijk, maar ik denk dat de mensen er ook dingen in gooien die niet in thuis horen. De gemeente probeert van alles om de inwoners aan de doorzichtige zakken te krijgen. Zo zijn er gratis zakken huis aan huis verspreid. En nu zijn ze gratis op te halen op 20 plaatsen in de stad. Ook is overwogen om de inwoners de zakken te laten bestellen. Bestellen hebben we zeker ook bekeken en het is eigenlijk veel duurder dan wat we nu doen. Dus we hebben ervoor gekozen om zoveel mogelijk punten waar veel mensen komen die dispensers neer te zetten, zodat de mensen makkelijk aan de zakken kunnen komen. De inhoud van plastic afvalzakken moet namelijk goed zichtbaar zijn. Het moet echt in doorzichtige zakken. Als we bij de tussenopslag komen, dan wordt er gecontroleerd volgens een vast protocol. Dat is bij de ZRD en Goes. En als er meer dan 15% grijze vuilniszakken in zitten, dan wordt de hele vracht afgekeurd. Voorlopig biedt de gemeente de plastic zakken aan bij de ophaalpunten. Gekeken wordt of dit wel werkt. Middelburgers die toch donkere zakken bij het plastic gooien, kunnen een boete krijgen. We zijn bij Lifesaving Event Flushing. En dat is eigenlijk een reddingsevenement. Er komen verschillende reddingsbrigades uit Nederland en uit buitenland. En die komen eigenlijk hier tegen elkaar opnemen in allerlei verschillende proeven. We hebben proeven op het strand, maar ook in het water. Sommige doe je als team en sommige doe je juist alleen. En eigenlijk met al die proeven, reddingen, maar ook oefeningen om te laten zien van hoe snel ben je, hoe behendig ben je. Dat laten we hier eigenlijk, laten de brigades dat aan elkaar zien. Ja, op dit moment achter mij doen ze het onderdeel Beachflex. En dat is een heel populair onderdeel. Bij de Beachflex staan er eigenlijk verschillende stokjes die staan in het zand. En de deelnemers die liggen 20 meter verderop plat in het zand. En op het startsignaal draaien ze zich om en moeten ze zorgen dat ze een stokje hebben. Alleen staat er altijd 1 stokje minder dan deelnemers. Dus dat geeft altijd een spektakel om een stokje te bemachtigen. Het is ook een stukje explosiviteit. Snel opstaan, snel omdraaien, direct alert zijn waar je moet zijn. Dus het is eigenlijk een leuke manier, sportieve manier van laten zien hoe behendig en snel je bent. Kinderen vanaf 9 jaar doen al mee, maar we hebben ook masters van 60 plus. Dus we hebben redelijk wat deelnemers. De start van de superfinale van de 32e editie van de Supercross in Aagtenkerken.
De beste rijders van de dag nemen het tegen elkaar op in één allerlaatste race. En wie heeft dan die start als beste verteerd? Dat is 5-voudig winnaar Mark Boot uit Kamperland. Ook nu rijdt hij weer vooraan. Dit zijn de nummers 2 en 3. In het blauw Bart Klein uit Schoondijken. En achter hem Brian Nelis uit Ierseke. Een mooie strijd om plek 2. En hier rijdt Nancy van der Ven uit Vlissingen, de oud-wereldkampioen en de enige vrouw die ooit de Supercross in Aagtenkerken won. Ze gaat vandaag 4e worden. Maar hier kijken we vanuit de lucht naar de leider in de wedstrijd en dat is nog altijd Mark Boot. Sinds 2019 was er geen andere winnaar van de Supercross in Aagtenkerken en die komt er nu ook niet. Want Boot gaat winnen voor Bart Klein en Brian Nelis. Mark Boot. Een goede start en gaan met die handel. Dit jaar echt, ja, elk jaar wel, maar dit jaar echt sterke concurrenten. Ik heb het echt niet cadeau gekregen. Ik had mij gefocust op de superfinale en ik had kopstart. Maar ik heb ronde na ronde heb ik echt met de achterblijvers en ik heb echt mijn best moeten doen om de mannen achter me te kunnen houden. Want ze hebben me elke ronde hebben ze me echt wel van partij gegeven. Dus het was weer een zwaar evenement, maar het is weer gelukt. Wat was het vandaag een mooie, rustige dag. Er trokken velden sluierbewolking over. En hier bij Geersdijk kun je in de verte die kleine stapelwolken zien die in de loop van de dag zijn ontstaan. Vanavond en vannacht neemt de bewolking verder af en koelt het af naar 13 graden in het binnenland tot zo'n 16 graden langs de kust. Morgen wordt het een zonnige dag en het wordt ook weer een graadje warmer. 21 graden langs de kust tot zo'n 24 graden landinwaarts, met nog steeds die zwakke wind. Na het weekend draait de zwakke tot matige wind naar het oosten en wordt er beduidend warmere lucht aangevoerd. De temperaturen blijven daarmee in een stijgende lijn zitten. En maandag is het zonnig en wordt het een graad of 25 en dinsdag en woensdag rond de 28 graden, met vooral op woensdag wel wat meer bewolking. Landinwaarts kan die temperatuur wel nog wat hoger worden en halen we op dinsdag en woensdag misschien wel de tropische 30 graden in het oosten van de provincie. En ook in de avonden blijft het dan nog lang warm. Kortom, de zomer die gaat toch echt beginnen. Zometeen tijd voor het nieuwsoverzicht van de afgelopen week in Zeeland. Met daarin onder meer de definitieve sluiting van BTZ in Vlissingen-Oost. Dus heel graag tot zometeen.